Hallo. Ciao aan. Hebben jullie zin om naar de dierentuin te gaan? Ja, tijgertjes zien. Oké, schat. Wat je van walrussen zien? Nou, ik denk niet dat je die daar hebt, of wel? Die zijn een beetje te warm. Jamie, hoe ziet een gorilla eruit? 几个星期以前，我们的家庭从台湾飞来新加坡了，因为我们听说了新加坡动物园是世界上最美丽的之一。我们今天跟荷兰朋友们一起去探索一下，今天一定会是美好的一天。我们会看到很多特别的动物，并且会分享一个奇妙的故事。 Hey Show, heb je er een beetje zin in? Ja, Daar gaan we. helemaal als we aircondition aan hebben. Aircondition in de dierentuin. Nee. Nou, Lekker. dat zal ook wel lekker zijn. Dat zou wel lekker zijn, ja. Dat is wel mooi, hij is geel. Hij lijkt wel een trein. Geel met blauw. Dat is 1000 ook. Zijn niet? Dit is toch geen ruk? Ja, wat super. Ja, het lijkt er wel op. Dit is toch geen ruk? Hier wordt het ongeluk. Ollie, ongeluk gebeurt, hè? Oh. Hey Juda, vind je het leuk? Wat? Een levende krokodil? Ja, Waar dan? daar. Wow! Ze doen een krokodil te maffen. Ik dacht dat dit een beeld was. Hey, er zit een echte aap daar. Ik ben natuurlijk bang voor deze krokodil. Ja, dat weet ik wel zeker, Fik. Dit is wel even wat anders dan in Artis, hè? Dat ze achter een glas zitten. Klopt, ja. Vind je het mooi? Ik krijg een bibbermondje van. Vind je het zo eng? Ik wil griezel is het. Gezien? Ja, hè? Nog een, hè? Deze is iets kleiner, hè? Ja, iets minder eng. En jij, Fik? Wat vind jij ervan? Vind je hem eng of beetje niet? eng. Beetje eng, ja, dat snap ik. Het grappige is dat can prey on large mammals such as monkeys. En ze hebben gewoon een aap ernaast gezet. Als die aap erin valt, is het gewoon klaar, hè? Ja, en ze hangt gewoon aan het touw en dan slinger je naar hem toe. Gooi je stenen naar hem. Nou, misschien wel om zich te verdedigen, ja. Ja. Hey, Show! Jongens! De geit heet Henk. Henk. Echt een Nederlandse naam. Lekker Henk. Hey, Henkie! Nou, Henk die denkt ik ga maar even staan. Kan het Henk? Ja, Henk, ja joh. Hey, boy, dat zijn kikkervisjes. Oh ja, inderdaad. Kikkervisjes. Zal Henk die niet eten dan? Nee, Henk lust geen vlees. Wat eet Henk dan? Fruit, planten, alles. Oké. Alles eet hij ook vlees. Alles behalve vlees. Ja. Zie je hem, Show? Een oranje, nou die zijn ook mooi toch? Die zien er heel lief uit, tijgertjes. Tijgers zijn heel lief. Vind je ze echt lief? Vind je dat zeker? Kijk maar hoe schattig die eruit zien. Oh, ik zie niks. Wat zie je dan? Papa. Deze gasten hebben een tijger gepakt. Ja, dat deze vroeger tijgers jagen. Waarom? Dat weet je. Waarom dan? Omdat ze graag meer land wilden bebouwen. Want ze wilden geen tijger op hun land hebben. Kijk maar naar deze. Dat is lief, hè? Dat is een kleine leopardcat. Die is vast niet gevaarlijk. Oh, dat zijn beestjes die heel vaak door auto's worden overreden. Sjaak, vind je dat zielig? Ja, hè? Zullen we verder gaan? Dus mij zijn er wel witte tijgers morgen. Misschien wel, let's go. Zijn volgens mij wel. Geen witte tijger vandaag, jongens. Alleen door de week. Even een rustdagje. Ja. Deze week zijn er witte tijgers. Ja. Is dit een witte tijger? Er heeft wel wat wit, maar nou, weet niet. Nee, dat zijn geen witte, toch? Dit is een oranje. Gaat wel goed, Jamie? Ja, dit is dacht ik onder de nieuwe. Wa, niet een chang. Een zhuang. Oké, samen? Nee. Oh, kom op. Hey, go, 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 go. Yeah, we zijn er. Hey, 带药吃我们的东西，不可以啊？Nederlands broodje.
denk je niet? Lekker hè? Ah, yes. Vind je het leuk? Ja. Ga je en dan? Hoe doen we dit? Een bijse dan maar? Nou, dan. Oké. Oké. Kun je al wat in het Thai zeggen of niet? Sabri eitje. Wow. En wat betekent dat in Thai? Sawadee. Nee, sawadika. Wil je een fantje van mij? Nee, geen tante. Wil je echt? Ik ga poenoe eten. Oké, Keel. Zullen we dan zo weer verder gaan of niet? Wauw, wat een mooie olifant, hè? Ze zijn best slim. Ja, heel slim, schat. Ja, heel groot, hè? Ik wil wel ook hele kleine oortjes hebben. Ja, vergeleken met een lichaam wel. Geluid maken. Nou, misschien moet jij even zo'n geluid naar hem maken, dan maakt hij misschien ook wel geluid terug. Hij kan hem helemaal met geur inslurpen, hè? Ja, klopt, ja. Nou, zo'n geluid maken ze volgens mij niet, of wel? Hij zegt geen oe hoor. Dat zegt een duif. Roekoe. Ze hebben zeker de hoorns eraf gehaald, hè? Ik denk dat het nog een baby-olifantje is, dat hij dat nog niet heeft. Kijk hier, gat! We moeten de hoorns uit haar gaan. 4 voeten. Ja. Wat een mooi been. Maar ik denk niet dat ze de hoorns eruit hebben gehaald hoor. Deze zal mogelijk geen hoorns hebben. Oh, dit kan ook goed zijn, ja. Ja. Ik wil een klein beetje tanden. Heb je slagtanden gezien? Ja hè? Dus hij heeft ze wel. Hi Jesje. Er komt er nog één. Wij mogen er bijna in jongens. Bye bye. Hey. Daar gaat hij jongens. Vind je het leuk? Ik denk het wel. Ik denk dat het wel. Slow. Hi Jes. Hey. Saatje. Hey. Nog steeds niet vrolijk? Jij wel hè Jamie? Niet hun Kaishin maar. Kaishin. Hi Saatje. Oh. Hey Saar. Wil je graag naast Hanna zitten? Wow. Hey Saatje. 现在很开心吗? Ja, je bent weer blij hè? Vind je het leuk Saar? Ja hè schat. Wauw, hier kun je wel leuk spelen hè? Moet je klimbakjes aan hebben? Ja. Papa, lijkt op een standbeeld. Ja. Een standbeeld, ja. Hij beweegt nu niet hè? Maar net rende hij wel toch? Schatje? Dan moet ik worden beschermer van. Ik word iemand van een daddy of zo. Ja, ik ook. Maar je wilt toch vet worden? Ja, maar dat heeft ook te maken met beschermen in Afrika. Dat is toch een... Of hoe heet dat? Dan komen we jou opzoeken zo. Hey Vic, jij wordt de ranger en Sholly wordt de dierenarts. Heb je die pluizige staart al gezien voor? Hi Sho. Goed te horen, zeg. Papa. Zijn net die hyena's gewoon? Ja, klopt ja. Ze lijken een klein beetje op hyena's, maar ze zijn wat dunner of zo. Hey! Houjo, Boejen! Hey guys! Ah, 很好。你怎么会讲中文 ？Go go， 你好。他们很危险，很喜欢吃维力星。 Papa, kijk eens. Uit je mond doe je. Laat die gewoon eten vallen in het mondje van de baby. Ja, Dat is wel lief van de papa en mama, hè? maar dat is nou. Wauw, lekker of niet? Nee, we gaan verder. They use the map to stick on their bodies.
Stick on the skin and cover it And the knot is protect themselves. From the sun? from the sunlight. So they can also get sunburned. Maybe. Yes. Maar kijk eens, kijk eens. Er zit een vogel op zijn rug, ja. Dat is grappig. Hey Hanna, zou je bij een rhino op zijn rug durven zitten of niet? Nee hè? Wel bij papa hè? Het is ook een soort rhino. Bye. 今天真是快乐的一天，但当我们到了猴子区的时候，我们感到非常难过，因为这里说人都是从猴子变的，而且也都被写下来，就像是一个正确的事实。 Het is ook gewoon een geloof. Het is een geloof, ja. We kwamen er ook achter nadat ze het hele skelet hadden gereconstrueerd. Dat ze allerlei apenbotten en andere soorten botten hadden gebruikt, maar dan wordt niet gerectificeerd, zeg maar. niet gerectificeerd. Nee。你可能觉得谁在乎呢？但我觉得这是一个很重要的问题，因为我们的想法决定了我们的未来。我很难过，因为如果进化论是对的，这个世界就没有神，只有人想出来的神而已。那些神都没办法帮助我们，因为他们不是真的，而是假的。他们都不可能存在，因为进化论最起初的起点是虚无，一切都是从无开始的，所以。 只有自然界没有灵魂，每个人都只是没有灵魂的尘埃。但如果你想想，这完全是不可能的，因为自然界的规则之一就是它本身不能单独存在。那么，自然界的第一个东西是从哪里来的呢？我很难过，因为如果你这样相信，生命就没有任何意义了。许多人觉得我要做什么就做什么。 反正不必在乎。另外，许多人试图通过努力工作，成为重要人物，照顾家人，做好事，创造许多不同的神来赋予他们生活的意义等等。但这一切到底都是徒劳的，因为所做的这些事情都没有永恒的价值。 在进化论中，心灵是自然存在的，但事实正好相反。因为大自然和理性告诉我们，物质界需要非物质的理由，因为物质不可能一开始就自己存在，而且一切都安排得如此巧妙。这样看来，一定有个超级聪明的设计师，就像绘画需要画家，正如你可以透过画来认识画家一样。 这个宇宙的创造者也是如此。为了让人清楚地认识他，他在数千年前的时间里，使用了很多不同的人来完成一本书。这本书叫做《圣经》。圣经告诉我们，上帝就是非物质的，他是永恒的、独立存在的，创造我们的神。我很快乐，因为进化论是不对的。我们都是拥有永恒、价值宝贵的、被上帝爱的人。 生命是有意义的，这不只是今生的事，也是来生的事。我们生命中最大的问题就是，上帝创造了我们以后，人们决定不要荣耀给他了。人利用了上帝给他们的自由，人们变得充满错误的想法和说法，让这个世界充满了邪恶。但上帝还是爱我们，为了解决我们所有的问题，他差派了他的独生子耶稣来到世界上。耶稣成为完美无罪的人。 替我们的罪死在十字架上，从死里复活，然后升天。圣经告诉我们，我们过世后，耶稣会审判我们每一个人。如果你信耶稣所说的，跟随他的榜样，就不用拥有灭亡，不需要为自己的罪付出了代价，因为耶稣已经为我们付了。你可以拥有充满平安和有意义的生活。 我希望这个小小的分享可以改变你的生活和你永恒的命运。愿上帝祝福你们每一个人。